Zonnige zonnebloemen, is er iets heerlijker dan een smurf zijn op een warme zomerdag? Wat dacht je van een smurf eten op een warme zomerdag? Karkamel! Ik haat karkamel! Grijp ze, Azrael! Deze keer ontsnappen jullie me niet. Azrael, kijk! 5 kleine zomerhapjes, helemaal voor ons. Tot ziens, Bobby Karkamel! Oh, nee! Kom terug, ellendige lafaard! Daar hangen de luiaard! Kijk! Het is Mopper! Doe alsof er niks aan de hand is! Azrael, een van die kleine blauwe zwemmende beestjes is weg. Hij is vast verdronken. Maar waarom zijn ze dan zo blij? Wat is er, Azrael? Ah, een onderste bovensmurf. Ik ga een onderste bovensmurftaart van hem bakken. Spring, mooi, spring! Nog een klein stukje en we hebben een knapperig klein smurfenhapje. Wat is dat voor een geluid? Jamer, ik hoop dat Mopper in orde is. Misschien moeten we hem gaan zoeken. Waterige wrakkenmonsters! Mopper! Waarom sprong je niet in het water, net als wij? Ja, je hoeft alleen maar te zwemmen. Ik haat het zwemmen. Omdat ik het niet kan. Jamer, ik dacht dat elke smurf kon zwemmen. Nou, mijn tweede smurfje. We moeten allemaal proberen Mopper te leren zwemmen. Niks aan, grote smurf. Zwemmen is net zo makkelijk als uit een boom vallen. Ik haat uit een boom vallen. Is dit niet spannend? Ik kan niet wachten. Mede smurfvrienden, om Mopper zijn eerste zwemles te vieren, heb ik een gedicht gemaakt getiteld Mopper gaat zwemmen. Oh. Water is fijn, het is lekker nat. Je voelt je vrij, wie doet je wat? Dus spring erin, wacht niet tot later en leer genieten van je vriend, het water. Oh Mopper, je zult zoveel plezier hebben in het water. Oh ja, je ziet hier altijd de meest interessantste smurfen. Ik tenminste wel. Oké, genoeg gesmurfd hier. Kijk maar eens goed naar mij, Mopper. Ah! Zie je wel? Er is niks aan, hoor. Ah! Nou, kom op. Laat ons eens wat zien, Mopper. Ik haat het om iets te laten zien. Oh, die ellendige smurfen ontsnappen. Als ze niet in een boom klimmen of in een hol springen, springen ze in het water. Maar de volgende keer dat ze het water in gaan, pak ik ze. Want nu heb ik het perfecte plan. Gauw! Goh, waarom lukte het niet, grote smurf? Nou, potige, soms ben je zelf erg goed in iets, maar kun je het andere toch niet leren. Ja, dat is waar. Maar ik denk toch dat hij het beter leert als hij een nieuwe zwembroek heeft. Een zwembroek? Ik weet de beste manier om Mopper te leren zwemmen. Je hebt alleen een smurfbessenkeekje nodig. Het werkt altijd. Lekker ook. Nou ben jij, Mopper.
Stil toch, rode baal, of ik laat je buiten meelopen. Nou, laten we gaan vissen. Maar wel op smurfen. Ik denk dat ik mezelf nu heb overtroffen, Azrael. Ik denk dat je jezelf nu overtroffen hebt, knutsel. Jongen. Wat is het? Met genoegen presenteer ik de perfecte lesmachine, de Smurf Zwem Maar Met In. Oh! Klaar, moppen? Dat Smurf gedaan. Oh! Verbazend, gewoon verbazend. Ik zei toch dat dit een briljant idee was, Azrael? Kijk, een zwemmende smurf. Nog even, en alle smurfen zwemmen. Ik ben speciale kaassaus. Hey, ga van mij af, idioot. Niet bedoeld! Dankzij knutselkracht heb je het gesmurfd. Nou nog zwemmen met mopperkracht. Ik heb mopperkracht. Het is allemaal de schuld van die smurfen. Als die ellendige blauwe barbaren er niet waren, was ik nu niet zo ver. Dat is het. Wat ben ik toch geniaal? Ben zo gemeen, zo heel gemeen. En als ik klaar ben, kun je er dus niet omheen. Dat ik gemeen ben, zo gemeen ben. Zo gemeenig en zo eender is er geen. Hey! Die watersmurfen zullen ons hier nooit in herkennen. Nu lijkt je pas een echte zwemmer. Hoe kan een nieuwe zwembroek nu helpen? Wacht maar af. Misschien kun je wel klungelig zwemmen, moppen, zoals ik. Iedereen kan zwemmen zoals klungel. Bon voyage, ma père. Oh, de lo. Dat was dan die klungelijke manier. We hebben alles geprobeerd, grote smurf, en niets helpt. Misschien is Mopper wel bang om te zwemmen. Ik denk dat Mopper gewoon wat aanmoediging nodig heeft. Iets waardoor hij echt wil zwemmen. Kwek, kwak, kwek. Ik zei toch dat dit leuk werd, Azrael. Kwak, kwak, kwak. Smurf aan bakboord. Kwak, kwak, kwak. Baby! Maar ik ben bang om te zwemmen. Kwek, kwek, kwek. Kijk, Azrael, het is baby Smurf. Een smaakvol hapje. Kwek, kwak, kwek. Huh? Baby! Mijn eerste Smurf zal heerlijk zijn, ook al is die niet zo groot. Kwak, kwak, kwak. Dat is geen gewone eend. Dat is kakkerbal. Baby! Baby! Wat een bonus, Azrael. Twee smurfen voor iedereen. Gargamel. Ik haat Gargamel. Ik kom je helpen, Mopper. Nee, potige. Mopper kan het wel alleen. Kijk maar.
Je bent niet alleen een zwemmer, Mopper. Je bent een held. Ik denk dat het mijn Smurf Zwemmomatic was die Mopper leerde zwemmen. Oh nee, het was mijn gedicht. Het waren mijn cakejes. Ach wel nee, hij werd geïnspireerd door zijn nieuwe zwembroek. Ik word geïnspireerd door die hoed. Lekker. Jullie hebben allemaal je best gedaan, mijn kleine smurfjes. Zelfs Klungel. Maar Mopper kon nog geen meter zwemmen, Grootie. Hoe kon die baby dan redden? Nou, Zazet, als iemand waar je van houdt in gevaar is, vergeet je soms je eigen angst. Liefde geeft je de moed om dingen te doen die je anders niet kunt. Ik denk dat liefde het smurfeste op de hele wereld is, hè, grote smurf? Mopper! Hé, hey, Mopper! Kom op, we gaan. Het is tijd om uit het water te komen. Ik haat uit het water komen, want nou kan ik zwemmen.